Dames en heren, jullie is terug bij Kaba's. Ons zit voor Sani B. Sani B, wat is je rechte naam? Zandri Banis. Zandri Banis. Yes. Van waar zijn? Ik is van Sitarasdal. Eindelijk van die palaas Goeiwachter. Lekker. Het is bij je plaats in lekker nice. Yes. Ik denk ook dat die beste en die beste palaas. Okay. Is het ook lemoenen en water? Ja, het is bij lemoenen en haakjes. Oké, zeg over mij. Rijp, hoe weet je wanneer lemoen rijp is? Hoe weet je dus? Nee, die lemoen. Nee, dat is die lemoen. Zoals ik nog spaar het op ik heb het toe. En ik vat waarna moet ons kijken? Waarna moet ons kijken om te zien? Ik is nou niet zo'n dieptes met die vrachten aan die plaats zien. Maar zoals ik het kijk, ik ruik het. Oh. Hoe ruikt een rechte lemoen? Hij ruikt. Kom ik maak wel voorbeeld met een wat lemoen. Dan gaan hij ruikt. Zijn in dat kreeg om hij ruikt zoet, ja. Zoet, ze moeten hem ruiken. Ja, hij is zo ekelig, maar... Zo, ze gaan niet achter size aan. Ja, eigenlijk, want zeker die klinkjes. En als je ook tomaten is goed is. Ja, verschillende soorten. Zeker in Nederland zijn goed, neivels zijn goed is. Dan krijg je klinkneivels. En klinkjes is ook bij zoet. Man, dat is nog reppies hoor. Je gaat diep in die nevel. Kijk niet naar die nevel. Hij is een moral of the story. Kijk naar die nevel. Oké, hij was een van die contestants, zoals bij die school laatst jaar geweest. Hij was een van die contestants wat gebinnen. Ja. So, ons moest voor me zijn gegeven. En dat zijn we niet mensen nou wijs. Hoe kom je die gebinnen? Verstaan ze? Zo die beurs wat je nog gaan doen. Konga, wat zijn bier gaat je voor geven? Een zachte type talent zou beet geven. Wat sê, hoe kom je die gebinnen? Hoe kom je die gebinnen? Die beatse naam is, hoe kom je die gebinnen? Let's go. Dames en heren, Sani B. Let's go. Yo. Laat lemoen naakjes, lemoen. Je weet die leven maakt zo zeer. Sani B gedachtes. Let's go. Wanneer mensen luister wat ik wil zien, moeten janken ons vertussen dat de realiteit vergeet van kinders wat niks het wordt aan nog gebreken is dit aan veen. Dis die rede wat verhoed dat ons kinders er waar is geen een. Ons wordt gedrags, uitgemaakt van wat? Die pressie is die rede dat ons kinders wat aan drags niet verslaan en toen nog stap in die vee dat ons hoe dat lachen laat me voel dat onze mensen is vastgevangen en gaat deem. Misschien is het deel van die leven. Een maandag voor jou is betekens net ontevreden. Ik wil hier onze mensen moet allemaal naar binnen streven. En vergeet van al die vieren en focus net op je stevens. Als ik verkeerd is, zal ik voor elke woord betalen. Dit is ding ons kennis, dit is recht om iemand doen te maken. Mensen wat geloven raken kennis met het voet. We gaan het padereren, gehele gemeenschap om een kunnen groeien te maken. Als ons kan samenstaan, zal dingen bij je beter week. Van jouw maas kind is mijn maas kind is beter dan geen jouw maas kind. Van mijn maas kind het liefde in. Jouw maas kind zal mijn maas kind het beter in. Maak succes, de grootste woord in een kop. Vol goed dromen in, maak zeker dat niemand die jou kan stoppen. Ik hier stel je wat het voelt alsof alles begint te vloppen. Het moet niet opgaan, is het al jouw vertrouwen binnen ons goed. Hij zal een way maken, maar goed zal voor jou bijstaan. Zet zijn het extra indag en vernewies wat jou uitlacht. Want jou effort wat zij maakt, dit is Sarah wat zij zei. Zoals die vruchten pluk gaan die mensen jou vooruit zij maakt. Het is net hoe zelf, want dingen gaan verbeteren. Ik hoop ze luister clearly wat ik zie in mijn muzieken. Ik ga succes bereiken, dit is het fysieke. Hoop ze weet dat ik reken naar Sieter is daar met liefde. Sorry, B. Ja. Jou masakan, tas may masakan. Jou masakan, tas may masakan sa dangas. Jou masakan, tin may masakan sa fangas.